vis, hè? Ja. Nou, van opbouwen krijg je heel warm. Ja, niet wat? Goedemorgen op deze prachtige donderdag, 20 november. En we starten met de IBOP. En we hebben in de ring nummer 1, Manno 541 met Marten Luiten. Marten, als je zover bent, mag je starten.
We hebben gekeken naar nummer 1, naar Manno 541 met Marten Luiten. In de stap, het paard toont wel veel ruimte, maar soms is het voorbeen nog net iets te snel weg. Dus ze zou nog wat taktvaster mogen zijn. De draf, de impuls is heel goed, maar het paard zou nog wat actiever onder mogen treden, wat meer tot dragen mogen komen. Is soms ook nog wat zoekerig in balans, dat zien we vooral ook weer terug in de verruimingen. En in de verruimingen zou die ook nog wat meer tot dragen mogen komen. De galopade, daarin heeft hij een goede drietakt, een goede sprong en zou ook nog wat meer souplesse mogen tonen. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 6,5, de draf een 7, galop een 7,5, houding en balans een 7, souplesse 7, schakelen 6,5, impulsen 7,5, totale score van 77. Dan gaan we zo meteen in de ring krijgen een nummer 3 met Nelly W. en Evelien Duin.
We hebben gekeken naar nummer 3, naar Nelly B. en Evelien Duin. Een paard wat in de stap wat takmatig is, maar zou nog wat losser in het lijf mogen, nog wat meer ruimte mogen tonen. We hadden ook het idee dat ze nog erg gespannen was, wat je toch de gehele proef een beetje meenam, zeg maar. En waar je een beetje tegenaan liep en ook vooral in de galop, dat ze dan te weinig nog lichaamsgebruik toont. Als ze zich wat losser in de lijf laat, dan zien we echt wel verandering. Zo gespannen was ze dus. In de draf, ze heeft wel een heel mooi ritme, maar ja, de overgangen zijn ook nog te veel. Wat op de voorhand zou er nog echt wat meer tot dragen mogen komen. De galopade de sprong is voldoende, maar ook hierin zouden we meer lichaamsgebruik en balans willen zien. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7, de draf een 7, galop een 6,5, houding en balans een 7, een souplesse een 6,5, schakelen een 6, impuls een 7,5, totale score van 75. Dan gaan we nu kijken naar nummer 4, Kira Bente R. Met we weten niet wie erop zit. Naomi. Als je zover bent, mag je starten. Succes.
hebben gekeken naar nummer 4, Kira Bente met Naomi Lichtenberg. En, het paard is in de stap takmatig en heeft ook ruimte, maar zou nog wat meer souplesse mogen tonen. Dat zien we eigenlijk in alle 3 de gangen ook wel weer een beetje terug. Het paard mist nog wat kracht en heeft ook wat moeite met de lengtebuiging. En dat zien we in de oefeningen heel erg terug. In de draf zou ze wat meer achterbeen iets meer onder mogen treden, wat meer gewicht op mogen nemen. Ze heeft wel die tact en de ruimte. De galoppade, daar mag ze meer opwaarts springen. En blijft ze nog wat neerwaarts, nog wat snelheid. Dus ze mag in het geheel wat meer naar boven lopen met wat meer. En ze moet nog wat sterker worden. We hebben de cijfers gegeven. De stap een 6,5, de draf een 6,5, de galop een 6,5, houding en balans een 6,5, souplesse 6, schakelen 6,5, impulsen 7 en een totale score van 71,5. Dan hebben we een wijziging in het programma en gaan we eerst kijken naar nummer 27, naar Roos van de Hoge Geest met Sandra de Groot. Sandra, als je zover bent, mag je starten. Succes!
hebben we gekeken naar nummer 27, Roos van de Hogegeest met Sandra de Groot. Een paard wat takmatig stapt en ruimte heeft, maar zou zich in de stap nog wat losgelatener mogen tonen. Ze was ook nog wat gespannen, zeg maar de gehele proef, waar je ook nog wel wat last van had, hadden wij het idee. De draf, ja, soms is ze nog wat snel in de bewegingsafloop, dat zien we vooral ook in de verruimingen terug. Ze heeft een heel mooi voorbeengebruik, maar achter zou ze nog wat sterker onder mogen komen en wat meer gewicht op mogen nemen. In de galopade, ze heeft het verschil nog wel een beetje tussen rechts en links. Rechts was een mooie, goede opwaartse sprong, maar zou ze daarin meer balans mogen tonen. Ze is nog wat snel. En de linkergalop, ja, daar bleef ze vooral in het begin wat strak. En zou ze nog wat meer opwaarts en voorwaarts mogen. En meer lichaamsgebruik mogen tonen. Naarmate je dan in die verruiming kwam, zagen we wel de galop veranderen. Maar dan heeft ze dus ook weer heel veel snelheid nodig. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7, de draf een 7, galop een 7, houding en balans een 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, totale score van 75. Dan gaan we nu verder met nummer 6. Sonneke van de Treiensprong met Christina Dijkstra. Christina, als je zover bent, mag je starten. Succes! Yes, kan more. Ja, zeker. Oh. Vogel.
Heb ik gekeken naar nummer 6, Sonneke van de Treiensprong met Christina Dijkstra. De stap is tactmatig, zou nog wat meer lichaamsgebruik mogen tonen en wat meer ruimte. De draf, daarin mag ze het achterbeen echt nog wat meer tot dragen komen. In de verruimingen zie je ook dat ze dan nog wat moeite heeft met het gewicht opnemen. Gaat ze nog te snel, verliest ze hier en daar ook nog wel wat tact en regelmaat. Dus daarin moet ze echt nog wat meer tot dragen komen. De galopade, de linker of de rechter galop, had ze wel een mooi sprong, wat meer opwaarts. Maar zoekt ze in de linkergalop ook nog wel wat meer naar de balans. En dat zien we ook weer terug naar de overgangen. Dan valt ze nog wat te veel op de voorhand. En heeft ze daarin echt wel moeite om achterop te blijven. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7, de draf een 6,5. De galop een 7, de houding en balans 6,5. Souplesse 6,5, schakelen 6,5. Impuls een 7, totale score van 74. Dan gaan we kijken naar nummer 7, Japke van Jonkershuizen met Marijke Bonthuis. Marijke, als je zover bent, mag je starten. Succes!
We hebben gekeken naar nummer 7, Japke van de Jonkershuizen met Marijke Bondhuis. Nou, paard had voor ons gevoel een beetje last ook van de spanning. Bleef daarin toch de gele proef wat te strak in de bovenlijn. We zouden graag willen zien dat je nog ietsje meer van de hand af zou kunnen rijden ook. Ja, ze bleef heel strak in de rug. De stap had ze wat moeite met de takt. Daarin zou ze wat mooier, taktmatiger door kunnen stappen, ook wat losser in de bovenlijn. De draf heeft ze wat moeite nog met ruimte maken, het gewicht opnemen. Nog soms een te snelle bewegingsafloop. De galopade, het paard springt wel mooi opwaarts en heeft een goede techniek in de benen, maar blijft in het geheel te strak in de bovenlijn en heeft nog wat moeite met de balans. En dat zien we ook weer terug in de overgangen. En we hebben de volgende punten gegeven. De stap een 5,5, dus draf een 6, de galop een 7, houding en balans 6,5, souplesse 6, schakelen 6, impuls een 6,5, totale score van 68,5. Dan gaan we verder met nummer 8. Dat is Sieveltje van het Krutsland, sorry voor mijn uitspraak, met Raya van Dinter. Als je zover bent, mag je starten.
We hebben gekeken naar nummer 8, Siepeltje van het Gruutslaan. Met in de stap, paard staptakmatig. Hij zou misschien nog wel iets meer lichaamsgebruik mogen, maar heeft ruimte. De draf is nog wel een techniek en heeft veel ritme. Zou nog wel wat vrijer van de hand mogen worden voorgesteld. En ook in de verruimingen zouden we wel wat meer willen zien. De galop, paard heeft sprong, maar zou nog wat meer opwaarts mogen en nog wat meer balans mogen tonen in de galopade. En ook daar ook weer het schakelen zouden we wat meer willen zien. De cijfers, de stap een 7, de draf een 7,5, galop een 6,5, houding en balans een 7, souplesse een 7, schakelen 6,5, impuls een 7,5. En een totale score van 77. Dan gaan we verder met nummer 9, met Reina Wente R. Met, ik ga even weer kijken hoe je heet. Naomi Lichtenberg. Naomi, als je zover bent, succes.
We hebben gekeken naar nummer 9, naar Reina Bente R. Met Naomi Lichtenberg. Ja, Naomi, je had echt te veel je handen vol. Het paard was echt te gespannen om een fijne proef even neer te zetten en hem fijn voor te stellen. Daar liep je echt te veel tegenaan. En wij zijn ook afhankelijk van hoe die wordt voorgesteld en hoe je hem voor kunt stellen met deze spanning. En dat heeft ook de cijfers beïnvloed. We hebben de stap, is nog wel taktmatig, maar mist daarin de kracht en de afdruk. De draf, het paard heeft een hele snelle bewegingsafloop nog en mist de lengtebuiging. De galopade ook daarin, het paard blijft gewoon te strak, heeft een te snelle bewegingsafloop. En we zullen weer lichaamsgebruik willen zien. De cijfers, een stap een 6, de draf een 6, galop een 6, houding en balans een 5, souplesse een 5, schakelen 5, impulsen 5,5, een totale score van 61,5. Dan gaan we verder naar nummer 10, Hielke van Bokkum met Ludo van der Weijden. Ludo, als je zover bent, mag je starten.
Heb ik gekeken naar nummer 10, Hielkje van Bokkum met Ludo van der Weijden. Een paard met een zeer goede stap, veel ruimte en mooi door het lijf heen stappen. De draf is lichtvoetig, paard toont wel houding en balans, maar zou nog wat meer tot dragen mogen komen. Dat zien we ook in de verruimingen terug. Dan wordt het paard eerder sneller dan dat het verlengt in het frame en het gewicht opneemt. En de galopade rechts is correct. Zou nog wat meer sprong en ruimte mogen tonen. Dat zien we linksom ook wat terug. En linksom blijft hij dan nog net wat te vlak in de sprong. En we hebben de volgende cijfers gegeven. De stappen 8, de draf een 7, galoppen 6,5, houding en balans 7,5, souplesse 7, schakelen 6,5, impuls 7,5, een totale score van 79. Dan hebben we nu een kleine pauze, geloof ik. Tot hoe laat gaan we weer verder? Tot ongeveer 10 uur en dan gaan we verder met de menproeven. Tot zo!
aan nu Renske van Nij Amerika met Aken Okkema. Succes!
Hebben gekeken naar nummer 11, Renske van Amerika met Aage Okkema. Een paard met een takmatige stap, heeft ruimte, zou nog wat meer door het lijf mogen stappen. Het achterbeen zou in de draf komt op zich wel goed onder, maar ze mist daarin nog wel een beetje de kracht. Het paard toont wel veel houding, veel balans en heeft een fijn voorbeengebruik. En de galopade maakt ze een goede opwaartse sprong, ook veel balans. Maar mist daarin nog wat impuls. En dat is ook wat we de hele proef wel zien, dat ze nog wel veel aanmoediging nodig had van jagen. Dus ja, dat was misschien nog een aandachtspuntje. En dan trainen. De stappen 7, de draf een 7, de galop een 7,5, houding en balans 7,5, souplesse 7, schakelen 7,5, impuls een 6, de totale score van 78,5. Dan gaan we nu kijken naar nummer 14, naar Jitske van de Demro Stables met Udo de Haan. Udo, als je zover bent, mag je starten. Succes!
gekeken naar nummer 14, Jitske van de Demro Stables met Udo de Haan. Een paard wat heel veel lichtvoetigheid uitstraalt. In de stap heel taktmatig is. Misschien soms een keer iets gehaast. Maar wel veel ruimte toont. De draf, ja, zoals ik al zei, heel lichtvoetig. Een goede gedragenheid met swing. Paard kan schakelen, zou nog wel wat meer kunnen schakelen. Ook in de draf hadden we misschien nog, we zeiden van nou komt hij. Dus in de verruimingen zouden we nog wat meer bodem willen zien, wat meer verruiming. Dat zien we ook in de galopade terug. In de galop had ze in de rechtergalop nog wat moeite met balans. In de linkergalop was dat al veel beter. Maar de overgangen mogen daarin nog wat vloeiender worden uitgevoerd. En we zijn tot de volgende scores gekomen. De stap een 7,5, de draf een 8, de galop een 7, houding en balans een 7, souplesse 7,5, schakelen 6,5, impuls een 7,5, een totale score van 80. 80,5, sorry. Dan gaan we nu naar nummer 16, naar Kira van het Waard met Jannie van der Weg. Jannie, als je zover bent, mag je starten.
Hebben we gekeken naar nummer 16, Kira van het Waard met Jannie van der Weg. Een paard wat taktmatig staat te zien, zowel in de stap als in de draf. En de draf maakt het paard wel van achteruit, veel buiging in het spronggevecht, maar zou meer naar voren door mogen treden. Het paard blijft wel heel ritmisch in zijn draf, toont ook goede buiging. In de galopade maakt ze net eigenlijk iets te snel in de bewegingsafloop. Wel sprong, maar ook daarin wel weer wat moeite met het stukje lengtebuiging. De linkergaloppen zagen we echt hoe makkelijk dat ze daarin tegen weer heel makkelijk aansprong. En daarin mag ze ook wat meer lichaamsgebruik en wat losser in de bovenlijn blijven in die galopade om nog meer sprong te mogen maken. We hebben de volgende cijfers gegeven: de stap een 6,5, de draf een 7, galop een 7, houding en balans een 7, souplesse 7, schakelen 6,5, impulsen 7 is 75,5. Dan gaan we nu naar, ik denk nummer 15, naar Hester van het Verwalde met Aga Okkema. Aga, als je zover bent, mag je starten.
Heb ik gekeken naar nummer 15, Hester van de Verwalde met de Age Okkema. De stap is taktmatig, heeft ruimte, zou nog wel wat mooier, losser door het lijf mogen stappen. De draf is heel taktmatig met een fijne afdruk. De galopade heeft ze balans en sprong, maar zou nog wat mooier opwaartser mogen springen. En dan, je ziet wel dat ze de balans heel mooi heeft. Ook in het aangalopperen, zoals ze aangaloppeert, heel makkelijk. Wat we nog wel jammer vonden was dat ze de hele proef eigenlijk een beetje erachter blijft. Ze zou het mooi het snuitje nog ietsje meer naar voren willen zien voor een hoger cijfer. De stap een 7, de draf 7,5, galop een 7, houding en balans 7, souplesse 7,5, schakelen 7, impuls een 7,5, totale score van 79. Dan gaan we naar nummer 17, naar Opel Jedde met Nico Kalis. Nico, als je zover bent, mag je starten.
We hebben gekeken naar nummer 17, naar Opal Jede met Nico Kalis. Een paard wat taktmatig is in de stap, heeft wel veel ruimte. Maar het achterbeen zou nog wat mooier door kunnen treden naar voren. In de draf, ook hierin heeft het paard wel een soort van lichtvoetigheid. Maar we missen toch nog wel het stukje gedragenheid, waarin het achterbeen wat meer gewicht opneemt. Het paard komt nog daarin wat jeugdig over. De galopade, daar zouden we meer sprong willen zien en balans. En de balans is toch een terugkerend punt voor eigenlijk alle tweede gangers, zowel in de draf als in de galopade. En we zijn dan ook tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7, de draf een 6,5, galop een 6,5, houding en balans een 6. De souplesse een 7, het schakelen een 6, impuls een 7, een totale score van 72. Dan gaan we nu verder met nummer 18. Dat is Misha van Draaiwaai met Jelmer Sharon. Jelmer, als je dadelijk klaar bent, veel succes.
We hebben gekeken naar nummer 18, Michel G. van het Rietwij met Jelmer Chardon. Een paard met een actieve en taktmatige stap. De draf is taktmatig, mooi voorbeengebruik. Mist nog de ruimte en wat meer zweefmoment zouden we willen zien. Dat zagen we ook al in de verruimingen. Daarin ging ze eigenlijk net wat te weinig. Pakte ze wat weinig ruimte, wat weinig verlenging in het frame. En galop hebben we een goede rechteropwaartse sprong gezien met balans. De linker de galop had ze meer moeite mee. En wat moeite ook daarin weer met balans en sprong maken. We zijn dus tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7,5, de draf een 7, galop een 7, houding en balans is een 6,5, souplesse 7, schakelen 6,5, impulsen 7,5, een totale score van 77. Dan gaan we nu kijken naar nummer 19, naar Jolanda van der Ridderdijk met Age Alkema. Age, als je zover bent, succes.
We hebben gekeken naar nummer 19, Jolanda van het Ridderdijk met Age Okkema. Een paard met een goede, ruime, takmatige stap. De draf, ja, in de verruimingen zou ze nog wat mooier opwaarts mogen blijven met meer oprichting. Ja, ze heeft wel veel knieactie, maar daarin mag ze echt wel meer van achteruit de berg blijven draven. En dat zien we eigenlijk in de gehele draf en in de galopade, dat ze toch nog wel wat te veel erachter kruipt. Dat is nog wel een aandachtspuntje. In de galopade, ook daarin zien we dat ze wel ruimte heeft en mooi voorwind gebruikt, maar ook meer opwaarts mag doorspringen. En in de linkergalop zou ze meer balans en sprong mogen maken. De cijfers, de stap een 8, de draf een 7,5, de galop een 7, houding en balans een 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls een 7,5, een totale score van 80,5. Dan gaan we verder met nummer 20 naar Pleun van Pellingstein met Hendrik Eppinga. Hendrik, als je zover bent, mag je starten. Succes!
We hebben gekeken naar nummer 20 en naar Pleun van de Pelkstein met Hendrik Eppinga. Ja, paard heeft in de stap nog echt wel moeite. Hij had wat kort en lang in de stap. Moeite ook nog om de tak dan vast te houden. De draf, we zien wel techniek, maar ze mist nog daarin tegen de kracht en is nog wat zoekerig naar de balans. Ze komt in het geheel wel heel gretig over, maar echt nog wel een beetje jeugdig. En in de galopade maakt ze wel een goede opwaartse sprong rechtsom, maar ook daarin mist ze nog balans. En ook linksom heel makkelijk aangalopperen, maar dan heeft ze nog best wel snelheid nodig om die sprong vast te houden. Dus we zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 5,5, de draf een 7, galop een 6,5, houding en balans een 6, souplesse een 7, schakelen 6,5, impuls een 7, totale score van 70,5. Dan gaan we nu kijken naar nummer 22, naar Piertjen met Jelle van der Weijden. Jelle, als je zover bent, succes.
We hebben gekeken naar nummer 22, Birkje, met Jelle van der Weijden. Ja, de stap, dat hebben we nog echt wel goed naar gekeken, maar ze blijft achter wat kort-lang stappen en ook wat gehaast. Eerst dachten we nog dat het ligt aan de volte, maar later zagen we het ook aan de korte zijde. De draf, ja, ze blijft wat hoog in het bewegingsritme, zou wat meer tot dragen mogen komen. In de verruiming zien we wel een heel mooi voorbeengebruik, maar het achterbeen mag echt wat meer onder de massa treden. En dat zien we eigenlijk ook weer in de galop terug. Ze springt wel mooi de berg op en het voorbeen, maar het achterbeen mag echt meer gewicht op gaan nemen. We hebben de volgende cijfers gegeven. De stap een 5,5, de draf een 6,5, de galop een 7, houding en balans 6,5, souplesse een 6, schakelen 6,5, impuls een 7 en een totale score van 70,5. Dan gaan we verder met een nummer 24, Duitse van F&R met Chantal Oogink. Chantal, als je zover bent, veel succes.
We hebben gekeken naar nummer 24, de oudste van FNR, met Chantal Oogink. Chantal, sympathiek voorgesteld. Paard heeft in de stap een takmatige stap en ruimte. De draf, daar zien we in dat ze wat meer houding zou mogen maken, meer zweefmoment en souplesse tonen. In de verruimingen dan gaat ze nog te veel versnellen en mag ze meer het gewicht opnemen, en meer bodem pakken eigenlijk. En dat zien we in de galop ook wel terug. Dat ze heeft wel een takmatige galopsprong, maar ze mag meer opwaarts sprongen maken. En dan meer balans tonen. We hebben de cijfers gegeven. De stap een 7,5, de draf een 6,5, galop een 6,5, houding en balans een 6,5, de souplesse een 6, schakelen een 6, impuls een 7, een totale score van 72. Dan gaan we nu verder met nummer 25. Riksje van Oostenburg met Henk Hammers. Henk, als je dadelijk zover bent, mag je starten. Succes!
We hebben gekeken naar nummer 25, naar Rixje van Oostenburg met Henk Hammers. Een paard met wel een taktmatige, maar een overactieve stap, vooral vanuit het achterbeen. Mist daarin toch nog het stukje losgelatenheid. De draf is actief, maar we zouden graag meer zweefmoment willen zien en meer gedragenheid. De galopade, daar zouden we ook een wat mooiere, zuivere drietakt willen zien met wat meer sprong. Dus het doet nog een beetje jeugdig aan ook. De stap een 6,5, de draf een 6,5, de galop een 6, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7 en een totale score van 71. Dit was de laatste combinatie voor vandaag. We willen iedereen bedanken voor de deelname en tot de volgende keer.